We hadden van tevoren hadden we al gezegd dat ze een goed team hebben, veel goede spelers. Het is ook echt een team, dus we wisten dat het een moeilijke dag zou worden. En ja, dat je dan met 3 punten van het veld afstapt en de 0, dan mag je tevreden zijn. Ja, tout le monde sait que les play-offs c'est pas comme le championnat. Et il faudra être prêt et jouer à fond, parce qu'on n'a pas droit à l'erreur. Et c'est ce qu'on a fait et voilà, on a pris les 3 points. Maar ik moet zeggen, de eerste 10 minuten was nog een beetje zoeken. Toen kwam het nog niet helemaal goed in. Maar na die 10 minuten dan krijg je de wedstrijd in eigen handen. En dan ben je de betere ploeg. En dan geef je eigenlijk bijna niks weg. En dan, vanaf dan speel je gewoon een goede wedstrijd. Ja, parce que déjà première mi-temps, on a eu beaucoup de coups de pied arrêtés. Et on n'arrivait pas à mettre dedans et c'était un match vraiment fermé et voilà, quand on a marqué, tout le monde était soulagé. Ja, de coach zei ook in de kleedkamer na de wedstrijd dat we gewoon allemaal goed hebben gespeeld, keihard hebben gewerkt, voor elkaar ook. En dat we vandaag ook wel echt een team waren. En dat zag je denk ik ook. En dus compliment voor het hele elftal. Oh, on sait que les supporters ils nous ont beaucoup aidé aussi. Comme d'habitude ils le font, parce qu'on pense qu'ils ne voulaient pas perdre ce match, surtout notre premier match en play-off. En vraiment een chapeau, ils étaient là pour nous. Ja, het was eigenlijk uit de dienst inderdaad. Ik denk de keeper heeft hem gewoon en in één keer laat hij hem los. Sneu voor hem, maar ja, goed voor ons, want dat bezorgde ons de 3 punten. Dus voor ons is dat alleen maar goed. Non, pas. Je vais me concentrer sur les play-offs. Et je sais que c'est mon anif, et voilà. Mais bon, le plus important pour moi, c'est le foot. Donc l'anniversaire, je peux le faire 2 mois après, il n'y a pas de soucis.